Dan gaan we naar de Sustainable Awards 2026. Die vinden op 22 april plaats in de aula van de Centrale Bank. Dat is een project van de universiteit. Het wordt voor de 4e keer gehouden en het is een groot project om studenten voor te bereiden. Ik zal het allemaal laten uitleggen door Iwan Zunder, want ik kan het in mijn eigen woorden vertellen, maar hij vertelt het mooier. 2030 Caribbean Hub Foundation, dat is van Iwan Zunder, die samenwerkt met de universiteit. En hij legt uit wat deze Sustainable Awards 2026 precies inhouden. De Sustainable Awards is een event waarbij studenten die opdrachten hebben gedaan bij verschillende organisaties en bedrijven op Curaçao op het gebied van duurzaamheid hun bevindingen presenteren ten overstaan van een live publiek en een jury. Dus dan combineer je en dat ze iets inhoudelijks doen, maar ook dat ze zich presenteren en dat ze zich ook moeten verdedigen. Ja, dus het hele programma is erop gericht dat je enerzijds in staat bent om te adviseren, om een adviesrapport te doen. Maar in de wereld van vandaag met AI is dat niet altijd zo moeilijk. Dus het programma is vooral opgericht op life skills, op green skills, op dingen als presenteren, op netwerken, samenwerken, onderzoek doen. Dus daar is het op gericht. En nou ja, presenteren in de centrale bank. Ja, want vorig jaar was het nog in de aula hier op de universiteit, volgens mij. En dus de auditorium is toch weer een hele andere mooie omgeving. Ja. Zijn ze er, kijken ze naar uit of zijn ze toch een beetje angstig? Wat denk je zelf? Ik denk dat ze eruit kijken. Ja, het is, dus we proberen het echt te doseren en te begeleiden dat de spanning gezond blijft. Ja. Want als het te veel wordt, dan klap je dicht. Dus stapje bij stapje. Maar het is verschrikkelijk spannend. Ja. En we doen er ook alles aan dat het niet te heftig wordt, want je moet wel leren. Maar het is zeker een uitdaging en het is, vertellen ze ook, het is natuurlijk ook een opportunity. Ja. Want je kan je eigen talenten laten zien aan werkgevers, voor stages, voor afstuderen. En dat gebeurt ook. Als je dus terugkijkt naar de eerdere keren dat het gehouden was, zijn er mensen ook die daardoor een stage of verder gekomen zijn dankzij die Absoluut. Ja, horen we doorlopend. Ja. Dus en, dat is gewoon geweldig om te zien. Ja. En de ideeën, worden die ook gebruikt door de bedrijven? Nou, we weten van een aantal ideeën dat ze ook echt al geïmplementeerd zijn. Een voorbeeld is bijvoorbeeld de APC, dat was een project gericht op Plaza, herontwikkeling van de binnenstad, waarbij het gebouw dus duurzaam moest worden gestript. Ja. Dat is uitgevoerd, spullen zijn weer verkocht en dus dat is één voorbeeld. Ik denk een ander voorbeeld van Hofje Vidanova inderdaad. Dat is een duurzame wijk die door Vidanova wordt gebouwd ergens achter het brievengat. Het onderzoek ging erom van oké, je kan de huizen bouwen, maar wat about de sociale cohesie in de wijk en wat about een community center? Nou, dat gaat men dus ook bouwen. Dat wordt heel erg gepromoot ook daarbij, bij dat hofje daar. Dus, dat zijn mooie voorbeelden. Ja. En dit jaar is er ook meer aandacht voor de universiteit zelf, de Green Campus. Wat houdt dat in? Ja, dus we zijn vooral begonnen met opdrachten gericht op bedrijven in de maatschappij. Maar de studenten die zitten hier in hun leefomgeving. En het is dus heel belangrijk dat er voorbeelden van duurzaamheid, zowel in de bedrijfsvoering, in hun onderwijs, dat ze dat dus zelf ook kunnen hebben. Dus toen hebben we bedacht een nieuwe categorie, de categorie van de Green Campus Challenge. En dat is dus nu een opdracht gericht op de opzet van een impact hub op de universiteit. Dus die ruimte waar studenten bij elkaar komen, een ruimte die in termen van vergroening van de universiteit, dat kunnen we ook wel goed gebruiken. Maar ook in termen van economical maybe opportunities. Dus waarom geen ondernemerschap? We zijn ook bezig in gesprek met ACU over corporatisme. Van je hoeft niet alleen te ondernemen, je kan ook gezamenlijk. Ja. Niet iedereen heeft het geld om een eigen B&B op te zetten. Maar wat about 3 studenten die dat wel doen? Goed zeg. Dus, en heel mooi om daarover te vertellen, omdat het heel concreet is. Omdat de grootste bank op het eiland, zonder namen te noemen, die heeft zich ook al toegelicht om de startfase te financieren. Dus geen idee, maar echt doen. Dus het heeft impact.